VHP-parlementariër Sheryl Dijkstil wil dat er een goed beeld geschetst wordt van de belasting over de toegevoegde waarde BTW. Ze zegt dat het wenselijk is dat een ieder hieraan bijdraagt. Met name de technische ondersteuning van het IMF om de belasting te hervormen heeft volgens haar tot doel de inkomsten van de overheid te verhogen om beter te kunnen herverdelen. Over we zo klagen. Om die gezondheidszorg op te boosten die zo lang verpauperd is. Om het onderwijs waarover iedereen klaagt te kunnen financieren. Laten we een juist beeld schetsen van de BTW. De BTW is er om een betere herverdeling van de inkomsten over de bevolking te kunnen maken. Zodat een ieder beter kan genieten. Want nu zijn het de loontrekkers en onze mijnbouw die alleen maar de inkomsten van de overheid zijn. En als we de inkomsten van de overheid niet vergroten, gaan wij niet groeien. Iedereen moet op een redelijke wijze bijdragen. En dat is het doel van die BTW. Die BTW is meer een interventie dan een belasting. NDP-parlementariër Remy Tarnady is van mening dat het leven moeilijker zal worden bij de invoering van de BTW. Hij wilde weten welke maatregelen de regering zal nemen tegen de forse prijsstijgingen. Voor een goede implementatie van BTW zal vooral organisatie, training en voorlichting een belangrijke rol spelen. Heeft de regering een plan om de implementatie goed te doen verlopen? Daarna die vroeg ook of er afspraken zijn gemaakt met de ASFA en VSB voor de invoering van de BTW. Hij wil ook weten hoe de regering zal voorkomen dat onnodige kosten worden doorberekend in de BTW.